En Ruud speelde vanmiddag bingo met Ben Busy en bewoners van Terborg in Baarlo. De volgende. Nummertje 59. Nummertje 59 dus. En de volgende is... Oh, even zoeken. De volgende is de allereerste nummertje 1. En bij nummertje 1 zit er eentje aan. Oh. Nummertje 1, daar gaan we lekker de knieën heffen. Dat hoeft niet heel snel. We gaan 5 keer links en 5 keer rechts. Dus je mag je knie omhoog, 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 om en om. En dan probeer je zo je hand aan te tikken. Juist, inderdaad, heel goed. 5 keer links en 5 keer rechts. Kijk, als het gelukt is, supergoed. Ik heb aan Skype iemand aan de lijn. Wie heb ik aan de lijn? Ja. Nee, er zit niemand aan de lijn, Rikus. Dus ik heb de lijn belopen, maar hij wil niet. Ja, Petra. Petra. Hallo? Ah, daar is hij. Ja, we hebben beeld. Hallo. Ik ook. Ja, ik zie 2 mensen met mondkapjes op. Heel goed bezig. Jullie zijn aan het bingo en hoe ver ben je er al mee? 1 cijfer pas. 1 cijfer? Ja, ik heb ook maar 1 cijfer. En wie zie ik daar nog meer langs de mevrouw? Wie is dat? Oh, een heel... Dat is Marja en Els. Doe maar zwaaien. Hallo. Doe maar heen naartoe zwaaien, Els. Nummertje 65. 65. 65. Jongen. Je moet echt gaan sjoegelen hier. Ik zal eigenlijk nog eens sjoegelen. Maar eerst gaan we een beweegopdracht doen, want die zit er natuurlijk wel bij. We gaan bewegen. Nummertje 65 gaan we de armen buigen en strekken. Dus buigen en strekken doen we 10 keer. 1, 2, 3. Ja, 4, op televisie kan ik het ook heel goed zien. 5, Ja, men is goed 6, bezig daar. 7. Heel goed. Hé, blijf van je buurvrouw af. Daar komt hij. Even kijken. Nummer 2. 2. Die staan voor de volkkaart. Nummertje 2. Ja. Ja, lekker door. Nummertje 11. Ja, bingo! We hebben bingo. Oh. Ah, kijk. En tot slot muziek van Sandy Bloom. Is it to you just a game? 'Cause I've never felt this way. Could it maybe feel the same? 'Cause I want you. The secret that I keep, I know I'm in too deep. I wanna surrender. I wanna surrender. You say you're into me, I know what it would be. I am tired of pushing